We hebben van Friend een nieuw product binnengekregen. En dat is de Motion Sensor Pro. En die gaan we natuurlijk wat nader bekijken. Friend is een Deense fabrikant die zich richt op smart home producten. En ze maken hoofdzakelijk gebruik van de Zigbee protocol. We hebben al wat meerdere producten voorzien van een review van hun. Nou, met deze bewegingssensor kan je heel verrassend beweging detecteren. En dus bijvoorbeeld om automatisch een lamp aan te zetten. Je loopt de hal binnen. De bewegingssensor ziet dat jij eraan komt. En dan vervolgens zet hij een lamp aan. Je kan hem natuurlijk ook gebruiken ter uitbreiding van je alarmsysteem om boeven te detecteren. Nou, naast die bewegingssensor heeft hij een temperatuur- en lichtsensor ingebouwd. Nou, we gaan hem natuurlijk weer even uit de verpakking halen. Ja, dan gaan we eens even kijken wat hier allemaal in zit. Je krijgt een handleiding in het Engels. En je krijgt ook nog een handleiding in wat andere talen. En dit is een, zeg maar, een soort verkorte handleiding. Je krijgt dubbelzijdige stickers en schroeven om hem vast te maken aan de muur of plafond. Dan hebben we de sensor zelf. En we hebben een beugel om hem dus vast te maken. Dan zit een magneetje aan de achterkant. En die zit hier ook op de sensor. En op die manier kan je hem zo in elkaar klikken. En dan kan je hem eigenlijk vrijwel elke hoek die je wil, kan je hem dan ophangen. Er wordt ook nog een klein standaardje meegeleverd. En daar kan je de sensor aan de achterkant in vastklikken. En dan kan je hem op deze manier zo mooi recht neerzetten. Nou, de sensor die wordt gevoed door twee AA batterijen. Die worden ook meegeleverd. Het zijn gewoon normale batterijen. En als ik de achterkant van de sensor er even afhaal. Dan heb ik hier. Dan zit er een batterij boven en onder. En gaat dan op deze manier, gaat dat dan erin. Nou, hij is te kopen voor €34,95. Wat hem niet echt super goedkoop maakt, maar ook niet de allerduurste. En wat ik net al zei, hij werkt via de Zigbee protocol. Dus zorg dat je controle dat ondersteunt. Ik ga hem eventjes installeren op de Smart Home Hub van SmartThings. Nou, hij is te kopen voor €34,95. Maakt hem niet de allergoedkoopste, ook niet de allerduurste. Hij is qua formaat natuurlijk wel wat forser misschien dan de concurrenten. Hij werkt via de Zigbee protocol, dus zorg dat je controle dat ondersteunt. Nou, we gaan hem toevoegen aan de Home. En de eerste stap is natuurlijk om de batterijen erin te doen. Nou, vervolgens starten we de Home app op. Klikken op een plusje. Zoeken daar op Friend. Nou, dan krijgen we een hele lijst aan apparaten. Wij moeten de Pro hebben, de Motion Sensor Pro. Doen we Connect. Krijgen we eerst een soort algemene uitleg. Dat kunnen we overslaan. En vervolgens krijgen we een uitleg hoe we hem kunnen toevoegen.
En je moet het knopje 15 seconden ingedrukt houden. Tot er één keer een flash komt. Dus dat de LED oplicht. En daarna twee keer. En als je dan meerdere keren gaat knipperen, dan laat je hem los. Dus we drukken dat knopje in. Nou, dat was de twee keer. En nu zag je hem meerdere malen knipperen. Dus dan laten we hem los. En dan zie ik in de app dat hij wordt toegevoegd. En dan zie ik hem hier ook verschijnen in de app. Dan kan ik hem aanklikken. En dan zie je dat de temperatuur en de motion en de lux, dat duurt altijd heel eventjes tot hij binnenkomt. Nou, ik heb hem net eventjes opgepakt en nu zie ik ook dat de beweging binnenkomt en ook de luxwaarde. Dus dat lijkt allemaal prima te werken. Je hebt de batterij. En als we even bij de geavanceerde instellingen kijken, nou, daar staat eigenlijk niks bijzonders, dus je kan voor de rest niks instellen. Als we dan even een flow maken, gaan we daar even kijken wat voor opties we allemaal krijgen. Bij de triggers, nou, de temperatuur, de luxwaarde, nou, of er wel of niet de beweging gedetecteerd is, en het batterijalarm. Dat zijn de triggers. En bij de N, nou, alarm aan uit. Of de batterijalarm aan uit. En bij de N, daar zien we natuurlijk niks, want ja, dit is geen lamp. Dus we kunnen ook niks aanzetten. Als ik dan even een voorbeeldflow maak. Dan maken we bijvoorbeeld, moet je wel de goede selecteren. Als er beweging is en ik ben bijvoorbeeld of niemand is thuis, stuur me dan even een push notificatie met de message alarm. Als er dus beweging is en ik ben niet thuis, dan stuurt hij een notificatie met alarm. Dit kan je natuurlijk nog wat mooier maken, maar dit is even een voorbeeldje. Zoals je net bij de configuratie zag, dan kon je niks instellen. Dus wat zijn nou de updates-waardes? Zoals je net zag, kon je bij de configuratie niks instellen. Dus wanneer update die nou? De temperatuursensor die gaat om de minuut. En hij gaat met een maximum van 10 minuten. Tenzij de waarde met een 0,1 graden is veranderd. En de lux, die wordt om de 10 minuten wordt hier voorzien van een nieuwe waarde. Dus dat is even goed om te weten. Is misschien wel aardig om ook even te kijken naar de concurrentie. Ik heb er even vier uitgekozen. Dus de Friend bewegingssensor, de Aquara Xiaomi bewegingssensor, de IKEA bewegingssensor en die heb ik zelf niet, maar ik heb even wel erbij genomen en dat is de Philips bewegingssensor. Nou, als we dan even kijken naar de prijs, dan is de IKEA het goedkoopste. Die kost namelijk €12,99, dus dat is absoluut de winnaar. Als we kijken dan naar de sensoren, nou, dan heeft de Friend heeft dus die temperatuur en lux. De Aquara die heeft alleen maar een lux meting. Die IKEA heeft wel een luxmeting, maar die kan je niet in je controller gebruiken.
Dat gebeurt eigenlijk hardwarematig. Er zitten wat schakelaartjes aan de achterkant. En daarmee kan je instellen dat bij een bepaalde hoeveelheid licht die wel of niet reageert. De Philips die heeft een lux en een temperatuurmeter. Dus qua features is de Friend en de Philips een beetje gelijk. Nou, wat voor verschillen zijn er dan nog meer? Nou, qua grootte, dat zie je denk ik wel vrij duidelijk. Dan is de Aquara het kleinste. Je kan hem ook, diegene kan je ook nog zonder voetje gebruiken. Dus die kan je er ook nog eventueel afhalen. En als we even dan kijken naar de ophangmogelijkheden. Ja, dan vind ik de Aquaria daar het beste in. Die kan je echt in alle hoeken ophangen. De IKEA, het minste, die kan je eigenlijk alleen maar vlak monteren. Hoeft op zich niet zo'n probleem te zijn, maar kan in sommige situaties niet helemaal lekker uitkomen. Dan nog even kijken of de sensoren goed werken samen met een controller. En dan is het eigenlijk de beste is de IKEA en de Philips. Die hebben dat gewoon het beste op orde. Nou, dat zijn er volgens mij een beetje de verschillen. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Geef even een duimpje omhoog en tot de volgende review. En natuurlijk op onze website kan je weer een uitgebreide review bekijken. Oké, bedankt.